Het is 4 uur, er is het Frieske Nijs. Goeiemiddag. Lang omlet is het dan winter en ik kan luisteren nog maar een liedslaagje ijs. Het zwaar bij Gwommeesken al voor alversterrenkoorts. En dat vernemen ze begelijks bij hotels in Friesland. Meesken bellen om een keer te reserveren voor de alversterrentocht. Nou, ik zou dat kennen, maar ik weet niet wanneer het is. Nou, dat wisten ze net, maar ze vinden, als we nog een wachtlijst onderlezen, dan komen ze daarop. En dan, als ze 4 is, dan kun je een belly. Nou, ik zou dat liggen weer moeilijk. Ik zou wacht je rustig houden. Als de Elfstedentocht komt, een belly om me weer en dan krijg je een keer van mij, als die er nog is. En bij Redensfabriek Zandstra op Jouwer hebben de maaiwerkers dit met druk. Klanten wordt vregen om de redens zelfs op te hellen, omdat versturen net mislagen. De verzekering binnen dat er 3 nachten maar minstens -10 onkomen. En dan zal het iets grif steviger wezen. Stenden squal in Jouwer wil zien Pabo-takken meer heel 3-talig maatje. Een groep studenten van Stenden en NHL is vliegen hier begonnen met een proef met 3-talig onderwijs. Binnen hield het meer basisscholen in Friesland, niet naast het Nederlands en het Fries, Engels aanbieden. De proef voldocht nog zo goed dat Stenden het project uitbreiden wil. Wat we in elk geval weten is dat we nu, wat we uitbezieken met deze studenten, meer Engels erin, op niveau. Net alleen nog als een vakje, maar ook in de orenvakken. Dus skietersonderwijs nou, dat wordt in het Engels gaan. Ik studieopdracht die ze nou in het Nederlands krijgen, dan in het Engels. Wij willen dat meer in uw Spaanse. En ik voor Fries geldt dat. Uit Friesland, het Veilinghuis in Driels, het de zoon van schilder Joopie Huisman van de rechter sleept. Hij vliedenier beschuldigde die het Veilinghuis van het verkeerpjen van vals werk. Jacob Huisman beschuldigt het Veilinghuizen van het aanbieden van vals werk van zijn heid Jopie, de verneemde schilder van Warkum. Het Veilinghuis in Driels had geen twijfels over de originaliteit van het werk dat ze aanbieden en vindt de uitspraken van Huisman kwalijk voor haar reputage. Ze eisen daarom rectificatie. Ik word iedere dag nog erover aangesproken. Hoe zit het met die Jopies en met die vervalsingen en telefoontjes, bellen, briefjes. Ja, dat is gewoon een hele lastige zaak, want we zijn er niet blij mee dat je bedrijf en dat je expertise natuurlijk in twijfel wordt getrokken. Op 2 weken dochter Jochter in Ljouwert uitspraak. De politie het sneun voor en willen ze het kickboxgala in Ljouwert controles houden. Bij Marsum rieden ze aan 900 mensen te hut. 20 bestuurders rekken haar rijbewijs kwijt. Ian moest zijn auto inleveren omdat er 224 km in de uur riet. De Belastingdienst controleren dik 2000 bestuurders. De heegst bestaande vordering wie €98.000. Deputair Jan Wietske de Vries wist al lang dat Friesland als provincie geen kans maakt om culturele haatster te worden. De Frieske VVD stelt daar nog vragen over. In het programma Friesland Doc bij Omroep Friesland Juster zei voorzitter Siem Jansen van de organisatie dat de speelregels dat 30 hier hetzelfde binnen. Hij begreep net waarom de provincie er net jeder verkiezen heeft om Ljouwert, de stad dus, kandidaat te stellen. De VVD wil ik meer weten hoe de uitspraak van deputair de Vries, Jan Wietske de Vries, dat de provincie de campagne voorfinanciert. In zijn beddenplak Drachten het blokfluitist Erik Bosgraaf aan de sneun het gouden viooltje kregen. Dat is een prijs voor uitzonderlijk muzikaal talent uit Noord-Nederland. Bosgraaf joeg in de Lawei een concert met het Noord-Nederlands Orkest. Daarbij waard onder oren muziek van Vivaldi spelen, maar Bosgraaf op blokfluit. Nevens de jury is hij een van de meest talentaire blokfluitisten van deze tijd. De gemeente Weststellingwerf komt in actie in de heerlijkse roekenpleeg. Op het begraafplak in Wolvergeer worden de roekenesten daarom nog voor het breedseizoen met een heegwerker voor het hellen. Roeken die tussen simmer nog weer naar het begraafplak komen, zullen dan met een speciaal vogelafwegenskut verjagen worden. De nesten die het voor het hellen worden, krijgen in de Bjem Krekboeten Wolvergeer weer een nijplakje. Dit nest niet specifiek, maar dat we een aantal goede nesten zijn verplaatsen als experiment. En die verplaatsen we naar het buitengebied om de roeken daar naartoe te lokken. Dus op locaties waar we ze wel willen hebben, dat we daar gewoon een aantal nesten in de boom binden. Ben ik dus bij het waar. De komende nacht dan minder opklarings en het vriest een gratis zon. Morgen zijn misschien waar en hield dit kouder, maar hoe die temperaturen van maximaal -12, -3 graden. De eerste wind is matig en vrij krachtig. En in de nacht van woensdag op donderdag en de nacht daarna minima van 10 tot 13 graden onder nul. En dat is weer de Sjoerd, dadelijk hier Heer en de sport in Boppenslag. En ik meld me maar meer Fries Nijs aan om 6 uur.